64. En dan zit dat gewoon. Op welke leeftijd ben je begonnen met voetballen en bij welke club? Op 6-jarige leeftijd bij Almania en Broekzitter. Op welke positie speelde je? Zou je niet weten, een zijnbakclub. Nee, maar achter. Nee, zou je dat weten. Hoe lang sta je nog onder contract bij Fortuna Sittard? Dit seizoen nog. Dit seizoen nog. Met welke rugnummer speelde je? Ik heb verschillende nummers, maar mijn vaste nummer 4. Wat is je favoriete club en stadion? Favoriete club? PC. Stadion? Hoog. Wat is of was je voorbeeld, je idool? Mijn idool? Oh, moet ik vragen. Ik wou niet zo van idolen. Dus ik had wel voorbeelden, maar... Ja, wat dan eigenlijk het hoog vind ik in de jaren 74, daar waren Johan is gestaan. Wat vind je van de sfeer in de groep met de spelers, trainers, begeleiders? Ik denk dat Veer op dit moment een geweldige groep hebben. Met zeer veel talent. En ook de onderlinge verstandhouding is zeer zijn fantastisch. Zijn goed. Wij als team van Radio Fortuna C interviewen naar de wedstrijd de spelers en trainers. Kunnen we ook op jou rekenen, ook als het resultaat iets minder is? Dan kent ze meer op mij krijgen dan als het goed gaat. Welke speler denk je dat dit jaar doorbreekt en basisspeler wordt? Ik denk dat er een aantal gaan doorbreken. Ik denk dat Nepomuceno gaat doorbreken. Dat is 100% zeker. Dat Secour gaat doorbreken. Ik hoop dat Lars Schulpen zijn kans gaat pakken en Jordi Rudels ook. Dat zijn heel de jonge talenten die al geroken hebben aan een kans, maar die uiteindelijk, ik denk ook nu de kans moeten pakken. Want anders kan het wel het laatste zijn. En bijvoorbeeld Bob van Kam? Bob is toekomstmuziek. Talentvolle speler, maar de jongen 16. Dus er nog wel 3-4 jaar te gaan. En tenslotte, waar eindigt Fortuna Sittard dit jaar? Dat zal eindigen tussen de 7e en de 12e plekken.